Ja. Ja, dat komt weer shit hoor. Alleen. Oh, we gaan zo. Ja. Dan mag je deze niet. Ik moet even de ding. Nou, welkom terug. We zitten weer bij de Generate Show. En nu is dus bij ons aangeschoven Eva. Hallo. Even vertel eens wat over jezelf. Ja, ik ben Eva. Ik ben derdejaars MEM student hier. En ik loop stage nu. Kun je wat vertellen over MEM, over de studie? Het was het eerste jaar was echt heel globaal. Je kreeg van alles wat. Je kreeg een beetje communicatie, je kreeg MNO. Maar het eerste jaar is gewoon heel erg oriënterend. En het tweede jaar dan krijg je dan meer echt gewoon dat je filmpjes mag gaan maken. Ja, en dat vond ik gewoon heel leuk. En het derde jaar is echt gewoon dan mag je echt je eigen vakken gaan kiezen. Dus ik ben tv-productiemanagement gaan doen, wat echt gewoon onwijs gaaf was. Superleuk. Hoe ben jij bij MEM gekomen, bij de studie? Ja, ik weet nog dat ik echt van de decaan op mijn middelbare school kreeg echt zo'n enorm lange lijst met allemaal opleidingen erop. En ik zat er echt zo naar te kijken, oké, wat moet ik nu gaan kiezen? Want er is gewoon zoveel keuze. Maar ik zat bij alles en denk ik, nee, dat niet. En de enige opleiding waarvan ik dacht, nou, misschien is dat wel leuk. Dus, ja, dat is eigenlijk media en entertainment management. Ben je toen ook naar Open Dag? Ja, ik ben ook naar de Open Dag hier in Den Haag gegaan, ook naar Rotterdam. En ik vond Den Haag gewoon heel leuk. Het is gewoon wat kleiner, maar daardoor ben je gewoon meer betrokken, denk ik, ook met de leraren en zo. Ja, het is gewoon wat knusser, vind ik zelf. En ik heb me ook gelijk ingeschreven voor het studeren. Ik dacht, ik wil wel even een afstandje meelopen, gewoon even kijken wat voor lessen je krijgt of zo. Dat is ook een mooie optie. Ja. Heb je daar veel uit geleerd? We kwamen in een soort groep terecht. Dus we hadden een soort klas met allemaal mensen die ook gingen proefstuderen. En dan moesten we met z'n allen eigenlijk een evenement soort van op gaan zetten. Je kreeg zeg maar een budget en dan moest je gaan bedenken, oké, waar moet je allemaal bij nadenken als je een evenement wil opzetten. Dus je moet zorgen voor artiesten, je moet brandweer, maar je moet ook zorgen dat er hekken zijn. Dat er een locatie is en als je het buiten doet, dat je van die rubberen matten hebt, zodat het geen, als het gaat regelen, dat het niet iedereen voor de toppartijen echt alles. Ja, echt gewoon van het begin af aan, waar moet je echt allemaal aan denken, EHBO, echt van alles, toiletten, muntjes, echt alles. En kun je misschien wat vertellen over het stagebedrijf waar je bent? Het is bij Generate. Leerwerkbedrijf hiervan in Holland. Dus je leert er ook van heel veel. Het is niet dat je alleen aan het werk bent, maar we gaan ook naar een. We zijn naar een crossmedia café geweest waar er gewoon hoort over nieuwe concepten die ze in de media branche hebben bedacht. Dus ja, het is gewoon enorm gaaf. Ik zit dan in het AV-team, dus ik ben bezig met opnames, filmproducties en zo. Maar er is ook een marketing-grafisch team dat zich gewoon echt bezighoudt met de marketing van Generate, met de profilering. Maar ook bezighoudt met de websites van Generate. En ja, de vormgevers, ja, die maken gewoon websites, die maken banners zoals deze. Alleen voor externe bedrijven. Dus je staat ook gewoon echt in contact met opdrachtgevers. Wat ook gewoon, denk ik, echt heel goed is om te leren. Want bij de meeste stagebedrijven leer je dat niet. Ja, oké. Leuk. Eva, nog één laatste vraag die we eigenlijk aan iedereen stellen. Waar zie je jezelf nou echt over kwijt? Dat weet ik echt niet. Ik hoop het liefst gewoon om bij de tv te werken als het mogelijk is, als dat gaat lukken. Ja, echt gewoon de productie echt achter de schermen. Volgens mij heb je dan best een duidelijk beeld van wat je wilt. Ja, nu nog hopen dat het lukt natuurlijk, maar ja. Dat zou ik wel doen. Hartstikke bedankt, Eva. Ja, jullie ook. Voor jullie, we zijn zo weer terug. Dankjewel voor het kijken.